Het Hooggerechtshof in Den Haag buigt zich 4 dagen lang over de overval bij muziekfestival Grips. Het gaat om een van de grootste overvallen uit de recente Zeeuwse geschiedenis. Er werd zo'n €400.000 buitgemaakt. En verder in deze Zeeland nu. Leerlingen herdenken Joodse slachtoffers. En Zeeuwse Kamerleden wennen aan Den Haag. Goedenavond. Het Openbaar Ministerie eist in hoger beroep straffen tot 5 jaar cel voor 6 verdachten die volgens het OM verantwoordelijk zijn voor de Griepsoverval 5 jaar geleden. Deze week buigt het Hof in Den Haag zich over dit hoger beroep. Maar eerst een korte terugblik. Op zondag 12 mei 2019 werd een woning in Grijpskerken overvallen. Terwijl een 73-jarige vrouw en haar kleindochter lagen te slapen, werd een stoeptegel door het raam van de voordeur gegooid. 3 gemaskerde mannen, waaronder 1 met een stok, drongen het huis binnen. Vervolgens werd de dagopbrengst van Festival Grips weggenomen. Dat was bij elkaar zo'n €400.000. In Den Haag staat verslaggever Niels Schuurbiers bij het rechtshof in Den Haag dus. Hij heeft voor ons vandaag de zitting gevolgd. Niels, voordat we het nou zo meteen over de eis gaan hebben, hoe is dit hoger beroep tot stand gekomen? Nou, er zijn 6 verdachten, 5 verdachten zijn eerder veroordeeld. En die zijn allemaal tegen die veroordeling in beroep gegaan, omdat ze nog steeds ontkennen iets met deze zaak te maken te hebben. Dus die vinden dat ze onterecht gestraft zijn. Maar dan heb je ook nog de 6e verdachte, die is door de rechtbank in Middelburg vrijgesproken. En daar is het Openbaar Ministerie tegen in hoger beroep gegaan, omdat het Openbaar Ministerie denkt te bewijzen dat hij wel degelijk iets met deze overval te maken heeft. Ja, en juist deze man die in Middelburg werd vrijgesproken, die krijgt nu in hoger beroep 5 jaar tegen zich eisen. Hè? Wijken de straffen echt af van wat er eerder in Middelburg is gezet? De strafeisen wijken daarmee eigenlijk niet zozeer af van de eisen die eerder in Middelburg zijn gedaan. Wel zijn ze hier en daar een paar maanden lager, omdat ook deze zaak weer lang op zich heeft laten wachten. Je zegt het al, de man die is vrijgesproken, die kreeg de hoogste eis, 5 jaar cel, terwijl die dus nu vrij is. En dat komt omdat het Openbaar Ministerie wijst op DNA-materiaal van deze man. Dat is gevonden op de oprit van het huis dat is overvallen. En ook een getuige die zegt dat deze man bij de overval betrokken is geweest. En met die bewijsmiddelen vindt het Openbaar Ministerie dus vreemd dat de man eerder is vrijgesproken. Vandaar dat zij hier het nogmaals proberen. Ja, Niels, hoe was de sfeer vandaag in de zaal? Ja, die was toch wel rustig. Alle verdachten waren aanwezig met hun raadslieden en alle verdachten ontkennen dus op vragen van het Hof, bijvoorbeeld op DNA-materiaal of op de auto's die zijn gebruikt, werd er ontkend. Ze wisten er niks van, ze hadden er niks mee te maken en ze wilden ook niet verklaren over anderen. Dan had je natuurlijk ook nog de slachtoffers die in de zaal zaten. En daar merkte ik toch wel wat frustratie, omdat deze zaak nog steeds loopt. Dus zo nu en dan, als er dan iets gezegd werd, dan werd er even gezucht of gefluisterd door de slachtoffers. Ja, worden er dan eigenlijk nog veel nieuwe zaken besproken? Hè? Dingen die we nog niet gehoord hebben toen de zaak eerder door de rechtbank in Middelburg werd behandeld? Dat valt inderdaad wel mee, want het Hof gebruikt hetzelfde dossier als dat de rechtbank in Middelburg eerder heeft gebruikt. Maar wat wel nieuw is dat we van de slachtoffers hebben gehoord hoe het nu met hen gaat. Want zij zijn natuurlijk ook weer een stuk verder. En dan hoor je toch wel dat de overvaller bij de vrouw die is overvallen toch heel erg heeft ingehakt. Dat ze haar gevoel van veiligheid kwijt is. Dat ze nog steeds heel licht slaapt, van ieder geluid wakker wordt. En als er weer een festival Grips is, ook al is er geen contant geld meer bij die mensen in huis, dan slaapt ze gewoon heel erg slecht. En dan nog een saillant detail wat vandaag nogmaals door de advocaat die de slachtoffers bijstaat onder de aandacht is gebracht. Die €400.000 die is dus gestolen, maar de Belastingdienst wilde wel dat er nog steeds omzetbelasting werd betaald over dat verdiende geld. Dus Grips was die €400.000 kwijt en moest naar eigen zeggen zo'n €100.000 belasting betalen over het gestolen geld. Niels Schuurbiers, dankjewel. Op de Grevelingendam zorgt hij al voor veel problemen en de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit adviseert nu om de verkoop te verbieden van deze gele bieslelie. Dit plantje is populair als huiskamerplant, maar als het in de natuur terechtkomt is het heel moeilijk te bestrijden. Insecten blijven erdoor weg. De provincie Zeeland trok al een paar jaar geleden aan de bel bij de Voedsel- en Warenautoriteit over deze gele bieslelie, na problemen op onder meer die Grevelingendam. Een wasdroger is de oorzaak van een brand vanochtend op de zolder van een woning in de Van Zwietenstraat in Terneuzen.
De brand in de wasdroger was overgeslagen naar de nok van het dak. De bewoner van het huis en zijn honden waren op tijd uit de woning. Bij het Joods monument in Zierikzee zijn vandaag 22 Joodse slachtoffers herdacht. Ze zijn door de Duitse bezetter op 24 maart 1942 op transport gezet en ze keerden nooit meer terug. Leerlingen van de Jenaplanschool uit Zierikzee liepen in alle stilte naar het Joodse monument. Daar legden ze een krans en lazen een gedicht voor. Vrijheid is je mening laten horen. Vrijheid is spelen met je vrienden. Vrijheid is mooi. Vrijheid is het mooiste dat je iemand kan geven. Het verhaal van de mensen uit Zierikzee en al die andere verhalen moeten worden blijven verteld. Goed dat ze het houden, want het is ook wel belangrijk dat we dat blijven onthouden. En waarom is dat belangrijk? Dat we die mensen niet vergeten. Je ziet dat antisemitisme, haat tegen Joden nog steeds plaatsvindt. En dat we met elkaar waakzaam moeten blijven. Dat we bevolkingsgroepen, in dit geval Joden, maar andere bevolkingsgroepen in onze samenleving sowieso niet uitsluiten. Maar hebben jullie ankers gemaakt in de klas? Waar staan die ankers voor? Voor vrede, maar in heel veel landen is dat nu niet, dus ja. Maar gelukkig in Nederland wel en hoeven wij niet mee te lijden aan de oorlog. Het gaat niet goed met de bekende monumentale beuk naast het gemeentehuis in Hulst. De boom uit 1852 is aangetast door schimmels en gaat hard achteruit. Het is een oude beuk met zijn gebreken en de beuk is eigenlijk toch wel op zijn retour. Deze beuk loopt erg terug in conditie. De vitaliteit is niet heel bijzonder. En er zijn 2 schimmels aanwezig, de reuzenzwam en de platte tondenzwam. De chirurg controleert de boom 2 keer per jaar. Maar het is de vraag hoe lang de boom het nog volhoudt. Dat als echt gebreken en achteruitgang optreedt, dat 2-3 decennia de boom wel als verloren beschouwd mag worden. Dus 1-2 decennia kunnen we denk ik nog door. De sanitaire gebouwen in de haven van Zierikzee, zoals deze, zijn voortaan niet meer vrij toegankelijk. De toiletten en de douches zijn open van 1 april tot 1 november, maar dan voortaan alleen voor havenpassanten. Aanleiding voor de gedeeltelijke sluiting zijn vernielingen die er de afgelopen jaren telkens waren in de toiletten. En havenpassanten kunnen naar binnen met een QR-code nadat ze betaald hebben. Zo'n 100 dagen zijn ze inmiddels Tweede Kamerlid. Anita Pijpelink van GroenLinks PvdA en Patrick van der Hoef van de PVV. 2 kersverse Tweede Kamerleden, afkomstig uit Zeeland. En we zochten ze op in Den Haag. Ze zijn allebei compleet van een andere politieke partij. Hi, welkom. Ga zitten. Hier in Den Haag zijn het vooral toch 2 Zeeuwen die samen het belang van Zeeland voorop zetten. Ja, er speelt veel op dit moment. Ik denk dat het goed is dat we daar echt even samen naar kijken. Dus heel graag. Dit is Patrick Verhoef. Ruim 3 maanden is hij nu Tweede Kamerlid, maar woont nog steeds in Filipijnen. Die vraag is mij veel gesteld van, goh, ga je nou verhuizen? Nou nee, dat ga ik absoluut niet doen. Ik blijf pendelen, zeg maar, althans in ieder geval op de dinsdagochtend en op de donderdagavond. Maar nee, ik ben een ras-echte Zeeuw en dat blijf ik ook. Sinds de verkiezingen is de PVV de grootste partij in de Tweede Kamer. Dat betekent dus ook veel invloed op de besluitvorming daar. En die grijpt Patrick dan ook met beide handen aan voor het Zeeuwse belang. Toen collega's hier zitten die over bepaalde dossiers gaan en die spreek ik dan aan. En dan zeg ik van, goh, vergeten jullie Zeeland niet? En dan is een soort Zeeuwse lobby natuurlijk aan de gang. Ja, van groot belang ook voor Zeeland. Ook Tweede Kamerlid Anita Pijpelink van GroenLinks PvdA lobbyt er flink op los binnen haar partij voor Zeeland. Volgens mij weet de hele 25-koppige fractie waar ik in zit dat ik die Zeeuw ben. Laat ik ook denk ik geen moment voor liggen om een bepaald onderwerp, ook al is het niet mijn portefeuille, toch even van nou, wat betekent dit nou voor Zeeland als we dit wel of niet zouden doen. En om dus een sterk Zeeuws geluid te laten horen in Den Haag overlegt Anita maar al te graag met haar Zeeuwse Tweede Kamerleden, ongeacht welke partijkleur. Nou, ik moet zeggen, we vinden elkaar best wel op die Zeeuwse onderwerpen. En natuurlijk, we komen vanuit verschillende partijen en verschillende idealen.
Maar uiteindelijk weet je dat politiek draait toch om die meerderheid. En plus ook onderling als Zeeuwse Kamerleden hebben we gewoon wel korte lijnen. Dus het is toch af en toe in de wandelgang als je elkaar tegenkomt van hey, heb jij dat opgepakt of ga jij dan nog iets met dat Zeeuwse onderwerp doen? Zoals bijvoorbeeld de sluiting van de Isaac Beekman Academie in Capelle. Beide Kamerleden hebben onderwijs in hun portefeuille en strijden samen voor het behoud van deze school. En uiteraard spelen er nog veel meer Zeeuwse dossiers waar ze zich samen hard voor maken. Want inmiddels zijn ze al helemaal gesetteld daar in Den Haag. Ik heb inmiddels wel mijn plek gevonden. Er liggen nog heel veel dossiers op me te wachten. Maar het bevalt me uitstekend. Ik vind het heel leuk om te doen. Heerlijk om hier in Den Haag Zeeland te mogen vertegenwoordigen. Het is natuurlijk ook nog heel erg wennen. Maar het is ontzettend dynamisch, leuk. Je merkt echt wel aan alles dat je hier in het hart van de democratie zit. Ja, dus het is wel een beetje smullen, moet ik zeggen. En tegelijkertijd ook nog wennen. In totaal zijn er 4 Zeeuwse Tweede Kamerleden. Maar of je nu ook echt in de wandelgangen Zeeuws gaat horen? Ik kan me een gesprekje tussen mij en Patrick in het Zeeuws-Vlaams kan me wel voorstellen. Dat toch wel, precies. Ja hoor, ja. Ik hoef weinig moeite te doen om het dialect te pakken, zeg maar. Zeeuws in de wandelgangen. Nou, wie weet wat dat allemaal nog gaat opleveren voor onze provincie. Een droge, zonnige lentedag vandaag in Zeeland. Kijk maar naar hier in Wilhelminadorp. De temperatuur schommelde rond de 11, 12 graden. En dat is best lekker, zou je zeggen, na een aantal koude nachten waarbij we tegen het vriespunt aanzaten. De temperaturen die blijven in de dubbele cijfers de komende dagen, maar het wordt wel regenachtiger. Dus het grasmaaien is er vanwege alle drassigheid voorlopig nog eventjes niet bij. En tot zover deze Zeeland nu nog een hele fijne avond en graag tot morgen.